bezoek kwamen altijd gezegd: Christina, hoe is dat Suretzea? Christina, dit is niet je huis, want voel ik me hier echt thuis? Vraag ik mezelf vaak. Maar als ik daar ben, in Baskenland, en soms denk, waarom kom ik hier gewoon niet terug? Dan zeggen mijn vrienden, Christina, suya es Saramengoa. Christina, je bent al niet meer van hier. Met de bundel en kilo in mijn koffer vertrok ik deze keer voor kerst naar Baskenland. Daar heb ik alle verhalen van de bundel voor het eerst in het Nederlands gelezen. Ik begon met Carmela Gallo, Ursula Alberdi, Eida Rodriguez. Terwijl ik las, had ik het gevoel dat in mijn eerste roman dezelfde sfeer rondgaan. Het was raar, ik dacht, volgens mij hebben wij hier iets met elkaar te maken, maar dan weer niet. Is het omdat ik gewoon ook een vrouw ben? Of heeft dat echt iets te maken met ons achtergrond? Of met het feit dat we dezelfde leeftijd ongeveer hebben? Of is het omdat wij allemaal Baskisch zijn? Ik ben hier, maar toch schrijf ik alsof ik daar zou zijn. En nago, wanneer je dat doet, oregongo banins besala. Zou ik ook hetzelfde wat ik nu schrijf hebben geschreven als ik daar was gebleven? Zer nolako historiak idatziko nituen angeratuko izan banintz? Of zelfs, zou ik een schrijver zijn geworden als ik daar was gebleven? Angeratuko izan banintz, idazle izango nintzateke? Ben ik nou een schrijver omdat ik hier woon? Idazle bihurtu al naiz hona etorri nintzelako? Als ik hier zou zijn geworden, was ik wel gaan schrijven. Hemen jaio izan banintz, idazle ere izango nintzateke? En verhaal na verhaal kreeg ik meer een soort nostalgie. Nostalgie naar het land dat ik achter heb gelaten. Naar een leven dat ik had gehad als ik daar was gebleven. Naar de verhalen die ik misschien had verteld als ik daar was gebleven. Naar iets dat niet meer nu kan bestaan. Ook niet mocht ik nu ineens terug willen gaan. Want dat is weg. Dat leven daar heb ik nu hier geleefd. Dus toen ik in de Schiphol belandde met de verhalenbundel in mijn koffer, dacht ik aan het zinnetje van Enrique. Jij bent de brug, Susara Subia. Ik ben de brug. Ja, daar kan ik me wel in vinden.